Nee, misschien moeten wij op ons rooster kijken. Over de rest nog niet zoveel uitwerken. Ja, dat kan we toch niet. En de leraar moet niet sterk zijn. Oh ja, daar is ook al 15. En ook een leuke leraar. Ja, dat klopt. We moeten naar lokaal varen. Shit, ik ben mijn tas vergeten. Ja jongens, we zijn een beetje te laat hè. Dus ik moet even nog een briefje gaan halen bij de administratie. Dan zie ik je zo alweer. Ja? Ja, wat hier. Weet je? Nee. Nou, ik zal het even noteren. Als jullie hebben dus een briefje te laden, dan moet je wel café even bij een machientje. Ja? Moet je even bij hem melden. Ja, goed.